140 shots en zo. Het vuurwerkverkeer is wel los. Dit hier een dag eerder als oors, maar de liefhebbers werd het paard goed te vinden. Er zijn goede voorverkopen en dat de meesten bestellen goed online. En straks de losse verkeer ook. Dus de echte liefhebbers die bestellen betekent. En die worden zeker weten dat ze het krijgen. Voorverkoop zitten we op ongeveer hetzelfde dan vorig jaar. Dus ja, dat is heel positief. Daar winnen we eigenlijk net van uitgaan als dat hetzelfde wezen zo. Omdat vorig jaar wel echt een heel erg piek hier weer. Maar de grootste verhoring is dat er al dat liedse spul, dat gaat er haast al je uit, zeg maar. En dan komt echt een grote spul, komt er van je plak, dat is 1 keer ondersteken en een mooi pretje vuur. En dat is veiliger, stabieler. En dan kom je echt in deze cakeboxen, in dit spul. Die hebben wel onder prijs. Ja, die ben een prijs, maar dan krijg ik wat waarom. Mag ik je wat zeggen? Ik kom zelf niet uit Friesland. Nee. Ik kom helemaal uit Den Helder voor vuurwerk. In Den Helder hebben ze ook wel vuurwerk, toch? Ja, ja, maar we beginnen gewoon een stukje rijden en dan gaan we hier vuurwerk halen. Gewoon in elk dorp halen we een stukje vuurwerk. Vonden we een keer leuk. We gaan gewoon Friesland een paar dorpjes en dan gaan we over Drenthe. En dan gaan we zo via Amsterdam weer terug. En dan hebben we een autootje vol met vuurwerk en we overal uit elk deel van het land wordt gehaald. En dan zien we wel weer hoe het knalt. Ja, nee, de vrouwen hè, die vinden het leuk. Hè. Die willen we krijgen wat leukje in. Daar over een voor. Net een gek, maar wel leuk bij. Ik ga heel goed met beiden. Ja? Ben je liefhebber? Ik wil maar let nooit opsteken, dus volgens mij doe wat met. Nee. Tal van Lietse vuurwerkverkopers houden op met de verkeer, omdat het voor hun net meer uit kan. Maar dat is in Dokkum dan wat net aan de hand. Wij hebben gewoon mazzel als we dit pandje bouwd hebben, ik voortnien de bunkers bouwd hebben en de verkeer wat gewoon alle eisen voldoet. Dat betekent wel als het elke hier eerst al aanzienlijke kosten hast voorast überhaupt verkeerpje kist. En ja, als dan lieds bent en minder verkeer bent, of je moet dingen aanpassen om een bunkers of neem maar op. Ja, dan wordt hetgene was er om vertjenest, dat wordt gewoon zo weinig in verhouding. Dat een hele protest ja, we houden ermee op omdat het wel heel erg druk is. Wij ben je wel een van de Grutteren in de regio, dus voor u is het nog wat te horen. Dus ja, wie zet het erop?